Niet lang nadat het eerste vliegtuig in de Twin Towers was gevlogen, begonnen mensen naar beneden te springen. De fotograaf Richard Drew heeft een hele serie geschoten van een donkere man in een wit jasje. De speurtocht naar de identiteit van die man is onderwerp van de documentaire The Falling Man. Het wordt al snel duidelijk dat het witte jasje bij het restaurant Windows of the World hoort op de 107e verdieping. Via het personeelsbestand wordt Norberto Hernandez getraceerd, blijkt een Latino te zijn, woont in Queens, getrouwd, 3 dochters. De familie weigert naar de foto's te kijken. Mocht blijken dat Roberto gesprongen is, dan moeten zijn resten, die zijn wonder boven wonder gevonden, op het katholieke kerkhof waar hij ligt, worden opgegraven en komen ze terecht in het verdomhoekje waar de zelfmoordenaars liggen. Wat een eenzaamheid, hè? Je zou denken dat het geloof er was om je te steunen in moeilijke tijden. In de hoop dat het toch niet Norberto is die springt, besluiten moeder en dochters alsnog een blik op de foto's te werpen. En wat blijkt? Het is niet Norberto, iedereen blij. Dan komt Jonathan Briley in beeld, de zoon van een zwarte dominee. De dood van zijn zoon heeft het leven van de dominee op zijn kop gezet. Altijd heb ik mensen die iets vreselijks overkwam voorgehouden dat ze kracht moesten putten uit het geloof en uit God. Maar nu heb ik mijn zoon verloren en ik kan mezelf niet troosten met mijn geloof en ook niet met God. Praat met zijn zus, Gwendolyn, die kan er beter mee omgaan. Gwendolyn twijfelt geen seconde. Dit is hem, dit is onze Jonathan, onze vrolijke, levenslustige Jonathan. Dan denkt ze even na en dan zegt ze, hij heeft geen zelfmoord gepleegd. Hij gaf God een laatste kans, een paar seconden extra, om hem alsnog te redden. Die draaien, hoe ze haar fantasie gebruikt omdat wat het leven nodeloos zwaar maakt, licht te maken. Zo kijk ik eigenlijk altijd naar films. Wat kan ik ervan leren om me door het leven heen te slaan? Zonder geloof, hè? Rick is precies zo, hoewel ik denk dat het bij hem meer vanzelfsprekend toe gaat. Ik moet er echt moeite voor doen om het zware licht te maken. Bij hem is het een tweede natuur. How sweet the sound.